De hoen die de politiehoen aanvallen hebben zoenen, kwamen van het heem van Marinus de Boer onder Drentse weg onder Appelskeer. Hij hier 3 bastaardterriers. Hoen zat we die hier op archiefbeelden sjoggen, die het achter een stek vrij losrennen koerden en oors net op het dik kwamen. 2 jonge reuien en haar mem. Die laatste wij juster trok de politievrouw deersketten. De eigenaar van de hoen, Marinus de Boer, is te oondien om het verhaal voor de camera te vertellen. Maar hij zei wat de politie vertelt, dat is net wier. Het is heel oorsbad en hij wordt erin stiepen terug zijn boerlje. Want nevens de boerlje vliegen de jonge hoenen op de politievrouw aan en kwam de oudere pas volle letter van het heem. Toen pakte zij het pistool en richtte op die hond dan van Marinus. Terwijl die hond niks deed. Die kwam er gewoon bij? Die was er gewoon bij, die deed niks. Normaal, die doet ook nooit wat, die hond niet. Want achter komt hij ook wel bij ons en dan hoef ik maar even te zeggen, nou Kitty, naar huis. Loopt hij gewoon naar huis toe. En zij pakte het pistool en hop, schoot zo die hond daar neer. Wat was jullie reactie? Ik schrok ervan. Ik denk, ja, want Marinus die dook naar beneden. Ik denk, nou ja, als hij Marinus raakt met het pistool. Ja, voor hetzelfde geld had het gekund, ja. Maar toen zag ik die hond naar beneden gaan. Toen had die hond zo neergeschoten. En jullie begrijpen niet waarom? Ik zou niet begrijpen waarvoor ze die hond... nee, dat snap ik niet. Maar nevens de politie is ketten nu niet waar. Het is een zwiermiddel, maar het is een rijkseigendom. Werd een orenhoen onzit, werd een oor iets onzit. Het is een stukje noodweer wat er al. Er is haast geen mogelijkheid meer om de hoen te bevrijden op deze manier. En dit is haar keuzewest. Nevens de politie zo'n boerlje vaker klagen ha. Oerlees trok de losrinnende hoen van de boer. Maar die ontkennen dat. Nou, ze kwamen wel eens van het erf af, maar dat doet iedere hond. Onze hond ook. Als het hek los staat, wil die er ook wel eens uitflippen. Als er een kat of een hond is. Dus dat doet iedere hond toch eigenlijk. Maar heeft u zich wel eens bedreigd gevoeld als buurvrouw door deze honden? Nee, nooit. Hoene-eigenaar de Boer had zijn oren 2 hoen intussen in een oor zonder brocht. Uit eens dat de politie die mij nemen wil. Hij oerwaagt een oonklacht.